Goedemorgen en welkom in mijn weekend. Een weekend vol met opruimen en valiezen maken. Wij vertrekken midden volgende week op reis. En ja, met een gezin van 5. Dat betekent dat dus heel wat voorbereiding. Hey, dag Anna. Ja. En ja, dus een weekend. Ons lijstje verder afstellen, kijken of dat wij alles nodig hebben. Momenteel is Bram naar de winkel voor nog de dingetjes die we nodig hebben hier thuis tot we vertrekken. En dan ook nemen we een paar zaken mee op reis, zoals Mimi, Choco, Speculoos, Pasta, zo van die zaken. Ja, we verblijven daar in een staakcaravan. Dus ja, dat wordt wel heel fijn. Ik kijk er echt naar uit. Maar dus het weekend eerst nog overbruggen met heel veel opruimen, wassen, oplooien, valiezen al een beetje vullen. Dus we hebben genoeg te doen. Ja. En de haai van Adam gaat ook mee op reis, denk je? Ja. Ja, hè? Dus, maar kijk, ik zal nu beginnen denk ik met de living een beetje op te ruimen. Zodat het er netjes bij ligt. Zo, kijk, dat bedoel ik dus. Hè. Er is niet zoveel meer van te zien. Het ligt niet vol. Maar er ligt overal wel wat. Zie, de tafel moet nog afgeruimd worden. De keuken. En hier. Onze twee pre-tieners. Dus dat moet hier toch allemaal een beetje netter. Dus ik ga aan de slag. Woehoe, het is opgeruimd. Straks wordt het hier natuurlijk weer vol. Want dan komt Bram naar huis met de boodschappen. Die moeten we dan wegzetten. En dan is het plan. Ja, dames en heren, ik heb een plan. Om ons eiland te gebruiken. Als wasplooi-sorteersysteem. Dus eerst de boodschappen hierop. Uitladen. En dan alle verse was hierop. Plooien per kindje en per volwassene leggen. En dan kijken wat dat er al in de valiezen kan en wat dat er nog eventjes in de kast moet. Nou, de voorbereidingen van de reis. We zijn begonnen. Heel wat drankje dat we meenemen in de auto. En dan ook wat sandwichjes en nog wat drank en koekjes en zo. Die we sowieso meenemen. Ik ga nu proberen met dat hier vrij te maken en aan de was te beginnen. Met dat dan. In de neuroshop. We hebben nog worteldoek nodig. Stickertjes voor op doodjes dat ik aan het maken ben voor op reis in de auto. Een soort auto bingo te spelen. Ja, Adam? Mm-hmm. Ja. Dan deze wel een keer. Dat had ik hier moeten zien. Hè. Adam aan het winkelen. Nu maken we een tussenstopje. Is het gelukt, Adam? Nu maken we een tussenstopje. En de koolruit. Voor nog een paar dingetjes die ze in de Aldi niet hadden. Bram is naar de Aldi geweest deze voormiddag. Dus ik ga nu samen met Adam nog de rest gaan ophalen. Ja, springt er maar uit. Oh, ja, zo kan ook. Ja. Ja, ben je er blij mee? Ik ben terug van de winkel. Alle boodschappen zijn uitgeladen. Het is ondertussen al 6:00 PM. Ik heb nog vlug even een was ingestopt en de droogkast terug in gang gezet. En ja, ik denk dat het er bijna op zit voor vandaag. Ik ga nu een lekker badje nemen. Je kan het water denk ik horen. Ik ben aan het wachten totdat er iets meer in zit. Dan ga ik er lekker gezellig van genieten. Ik zal nog eens kijken om een maskertje uit te zoeken. Daar heb ik wel zin in. Dus ja, vanavond, dus na mijn bad, eerst de kindjes in bed stoppen. En vanavond zal ik denk ik het autobingo spelletje afwerken. Nog eens mijn blog bekijken. Alle blogberichtjes staan al gepland voor onze reizen. Dus dat is wel heel erg fijn. Dan ga ik met een super relaxed gevoel op reis kunnen gaan. Dus die ga ik nog even controleren. Misschien hier en daar nog iets aanpassen. Maar ja, het zou wel fijn zijn om nog voor een week of zo verder te kunnen werken. Maar ik zal zien of dat er nog kan komen. Hierbij zal ik vandaag wel afsluiten, denk ik. En tot morgen!
is het dus geworden. Een maskertje van Lush. Zo, wij gaan racen. Welke gaat er winnen, Abel? Ik denk dun. Oh. En dik is gewoon. Goedemorgen. Terwijl de racers hier volop aan de gang zijn, ga ik ontbijten. Super lekker. Kijk maar even mee. Bananenpannenkoekjes en fruit. Lekker. Ziet het er lekker uit? Nee. Oei, nee. Alleen de pannenkoekjes. Alleen de pannenkoekjes? Maar aardbeien eet je toch ook graag? Ja, maar de rest niet. De rest niet. Oké, okay, en Anna wordt ook erbij geschoven. Dan gaan ze meedoen aan de reis, Emma. Anna mag kijken naar de reis. Gaat Anna kijken naar de reis. Oeh, ze is aan het vliegen. Hey, dag Anna. Hey, Lava. Want de auto vliegt onderweg. Ik ga eten. Dus ik moet nogmaals mijn keuken opruimen en de rest van de was nog oplooien. De andere zit al half in de kasten. Ja, we hebben toch beslist om ze toch nog in de kasten te doen. Want we gaan gewoon wachten tot dinsdag om de valiezen te vullen. Ja, het is eigenlijk de eerste keer dat we echt zoveel tijd hebben voordat we op reis gaan om de valiezen te vullen. Dat komt denk ik omdat er maandag een feestdag is en mijn man dus sowieso niet moet werken. En dat hij de dinsdag en de woensdag ook verlof genomen heeft. Ik kan me niet herinneren dat dat de vorige keer zo was. Toen vertrokken wij, ja, 's avonds. En ik denk dat we toen enkel maar die ene dag nodig hadden voor de voorbereidingen. Dus het is lekker op het gemakje. Mijn man is nu momenteel bezig met de auto al wat voor te bereiden. Want... we hebben voor elk kindje een tablet gekocht. Allee, niet voor elk kindje, maar voor Abel, Emma en dan Adam en Ede samen. Zodat ze dat in de auto kunnen naar filmpjes kijken. We hangen die op met een soort ja, speciaal systeempje voor tablets eraan te hangen. En dus ja, wij hebben ook wel zo'n tv'tjes. Om naar te kijken, maar dat vonden wij toch niet zo heel praktisch. Een tablet is gewoon veel makkelijker in gebruik. Er kunnen veel filmpjes op staan, ze kunnen ook spelletjes spelen. Dus ja, voor ons was dat een betere keuze. En qua prijs viel dat ook heel goed mee. Wij hebben tweedehands gekocht, dus ja. Ze gaan blij zijn. Het is alweer zondagavond. Bram is boven met de kindjes. Zo. Oink, we gaan dan nu ook eten. Ja. Hey. Dag Hanna. Mag ze ook al je dochtertjes? Nee, 6 maanden vandaag. Mag ze ook je dochtertjes eten? Dat hoeft niet, hè. Enkel een boterham krijgt ze nu. Een korstje. Ja. Ja. Dan krijg je een korstje. Anna. Kijk, Anna. Ja. Ik geef. Kan je het geven aan Anna? Ja. Nee, ik heb jij het drinken. Nee, mama. Jij was dat. Ga wel een keer in mijn mond. Abel, Abel. Mama, ga wel in zijn mond. Ze eten. Mama. Nee. Nee. Allemaal goed dan. Hallo. Ondertussen zijn we maandag. En dat hoort ook nog bij het weekend, want het is een feestdag. Het is een verlengd weekend. Niet dat wij daar zoveel van merken, want wij hadden nu sowieso vakantie. Ja, mijn keuken is weer ontplof. Mijn living en eettafel ook. Dus nogmaals opruimen. Zoals je daarnet kon zien, is Anna vandaag 6 maanden geworden. Yippie! En dus mag ze beginnen met eten. Ja, om dan de kindjes... al dagenlang aan het aftellen waren, heeft ze dus ook gewoon mee ontbeten met ons. Een korstje van een boterham. Dat is misschien raar voor sommigen dat wij niet met groenten of fruit beginnen. Maar eigenlijk eet Anna gewoon mee met ons. Niet volledig, maar dus morgens eet zij ja, een korstje brood of eventueel een banaantje. Deze middag zou ze bijvoorbeeld een gesomde wortel. Maar het middageten heeft ze overgeslaan, want ze ligt lekker te knorren in bed. Ook dat proberen we nu te doen. Ja, hier beneden slaapt ze toch niet zo heel goed meer.
En we beginnen het te merken aan haar. Door de vakantie heeft ze echt bijna overdag niet meer geslapen. Dus dan proberen we haar even boven te leggen in haar bedje. En dan gaat het beter. Soms toch. Zo, ik ben bezig met reisvoorbereidingen. Woehoe, iets nieuws dus. Ik zal een hele voormiddag in de keuken. Want ik wil echt wel mijn nieuw soort dieet verder zetten op reis. Of toch zoveel mogelijk. Dus ik heb gezonde koekjes gemaakt. Gezonde crumble voor op mijn bananeneisjes. Dus ja, ik ben er druk mee. Momenteel is Bram buiten de zandbak aan het vullen. Dus dan kunnen de kindjes daar toch nog een paar dagen in spelen voordat wij op reis gaan. Zo, ik ga hier nog wel verder koken en bakken. En dan alles opruimen. Anna is wakker. Dan gaan we haar eens uit bed gaan halen. Hela ba. Dag meid. Hoe lig je daar nu? Hé, hey, dag mies. Hé, hey, mama is hier. Mama is hier. Hé. Hey. Hela ba. Wat is je mama aan het zoeken? Hela ba. Hé, hey, kom maar. Mama gaat jou pakken, hè. Even boos en kijk hier in eten. Maar niet ze eten, een worteltje mag ze eten. Is dat geen knabbelmoes? Moet je wel hard knabbelen. Want daar is het warm. Maar bij mij koos. Ja, lekker zacht. Ja, kleintjes. Zo, we zijn maandagavond, het verlengde weekend zit erop. Het was dus een weekend van voorbereiden voor de reis. En vandaag dan de zesde buffer maandag van ons Anne. Haar eerste groentehapjes en een broodkorstje. Dus ja, nog een paar keer slapen en wij vertrekken op reis. Joepie! Zo, bedankt om te kijken naar ons weekend en tot de volgende. Dag!